Stel je voor, je raakt met je auto een geparkeerd voertuig en er is lichte schade. Dan heb je twee soorten mensen. Degene die een briefje leggen en degene die doorrijden. Je weet wie je bent, maar als je tot die tweede groep behoort, zou ik toch even luisteren wat onze expert hierover te zeggen heeft. En onze expert, dat is vandaag advocaat Tom van Overbeke. Tom, je veroorzaakt kleine blikschade en daarna vertrek je zomaar. Hoe groot is die fout? Ja, dat is volgens de wegcode vluchtmisdrijf. Wie na een ongeval de plaats van de feiten verlaat, die onttrekt zich eigenlijk aan de dienstige vaststellingen en die pleegt vluchtmisdrijf waar men natuurlijk terecht zeer zwaar aan tilt. Het is de bedoeling dat je jouw identiteitsgegevens achterlaat, dat je jou kenbaar maakt en dat je niet zomaar de plaats van het ongeval verlaat. Dat is echt vluchtmisdrijf, want ik dacht bij vluchtmisdrijf altijd aan doden of gewonden. Maar dat is dus ook bij blikschade. Absoluut. Het moet helemaal niet gaan over doden of gewonden. Natuurlijk, dat zijn wel heel vaak de gemediatiseerde zaken. Ongevallen die 's nachts gebeuren, soms of vaak ook met een bijzonder slechte afloop, die komen in het nieuws, die komen in de media. En dan is er heel snel sprake van vluchtmisdrijf. Maar het moet helemaal niet over van die spectaculaire dingen gaan. Het kan ook over blikschade gaan. Op het ogenblik dat je blikschade veroorzaakt, ook dan is er schade. En moet je eigenlijk blijven, moet je jou identificeren zodanig dat er vaststellingen kunnen gebeuren. Nu, ik neem aan dat er bij vluchtmisdrijf, bij blikschade, andere straffen zijn dan bij gewonden of doden. Dat is ook zo. De wetgever heeft daar eigenlijk een onderscheid gemaakt in een drietal categorieën. Ten eerste als er sprake is van blikschade. Tweede categorie als er sprake is van gewonden. En een derde categorie als er sprake is van dodelijke slachtoffers. Dus de wetgever maakt daar wel een onderscheid in, ook wat straffen betreft uiteraard. Oké, vluchten mag dus duidelijk niet. Wat moet je dan wel doen? Je moet in allen tijden ter plaatse blijven en de mogelijkheid bieden om vaststellingen te doen. Je moet bijvoorbeeld zorgen dat je een briefje achterlaat, waarbij ik ook de nuance wil maken. Wat we heel vaak zien is dat er een briefje wordt achtergelaten, maar dat men bijvoorbeeld een verkeerd nummer erop vermeldt of een verkeerde naam. Ook dan pleeg je natuurlijk vluchtmisdrijf, want dan ga je eigenlijk zorgen dat men niet kan identificeren wie verantwoordelijk is voor die schade. Dus dat is een nuance die ik daarbij moet maken. Je moet ter plaatse blijven, je moet zorgen dat de tegenpartij, degene aan wie je schade berokkend hebt, weet wie dat geweest is, zodanig dat daar de nodige vergoedingen kunnen voor worden uitgekeerd. En moet je de politie er altijd bij betrekken? Dat is niet altijd noodzakelijk. In sommige gevallen is dat nuttig. Dan is er natuurlijk achteraf ook minder discussie, maar het is niet altijd noodzakelijk. Als partijen daar samen uit geraken, dan is het ook oké, maar het is alleszins belangrijk dat je zeker jouw gegevens achterlaat, correcte gegevens achterlaat, als je een ongeval veroorzaakt, zelfs als het gaat over gewoon maar blikschade. Oké, dank u wel voor deze info. Alle uitleg van onze expert kan je natuurlijk lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.